Het noodweer van dinsdagavond zorgde op veel plaatsen voor overlast. Bij de meldkamer van de hulpdiensten sting de telefoon rood gloeiend. Op veel plaatsen was de bliksem ingeslagen en flinke wolkbreuken zorgden voor wateroverlast, zoals hier in Venrooy. In Weert moest camping de IJzeren Man weer ontruimd omdat diverse bomen omver waren gegaan door het noodweer. Campinggasten raakten in paniek, maar zover bekend is niemand gewond geraakt. In de regio Remun viel het allemaal nog met. In Ool sloeg de bliksem in op de Broekstraat. De klap was zo hel dat een boom door midden gespleten werd. De brandweer zorgde ervoor dat omstanders en het doorgaande verkeer niet langs de boom ging, omdat het niet zeker was of de boom alsnog zou omvallen. Bij de omliggende huizen viel de stroom uit. Ja, een flinke klap. Ja. We zaten naar televisie te kijken, er werd alles duister. Ja, de stroom uit, bij de buren de stroom uitgevallen. Ja, en de boom, gans er midden. Het sloeg ergens in, hier, maar we hadden niet in de gaten wat het was. En dichtbij, hè? En heel dichtbij. Ja. Is er verder saai in de buurt dat ze weet? Nee, wat ik zo heb kunnen zien is er geen saai, maar ja goed, bij ons in ieder geval niet, laat ik het zo zeggen. Dankjewel. We waren wel heel bang. Ja, echt waar. Echt heel bang. We waren heel erg geschrokken. Voor de meeste mensen was de regenbui echter meer dan welkom. Na de warmte van de afgelopen dag was iedereen toe aan het verkeuling. Wij hebben het altijd lekker fris in huis, maar het heeft een andere reden. Ik mag geen reclame maken natuurlijk. Nu is het wel lekker koel. De Broekstraat in Ool blijft nog zo lang afgesloten voor verkeer. De boom wordt waarschijnlijk woensdag door de gemeente omgezaagd.